De beste voorlezers van de basisscholen in Venray kwamen vrijdag tijdens de eerste lokale voorronde van de voorleeswedstrijd een passage uit hun boek voorlezen. De jury, klasgenoten en leraren luisterden vol spanning. Schreeuwde Franklin. Ga met jullie Barbie spelen, riep Arno. Ibrahim was bovenop zijn stoel geklommen en gilde met hoge stem. Weg met de meiden, leven de jongens! Ina zei niks en keek alleen, maar haar blik zei genoeg. Donder en bliksem. Het touw! schreeuwde Bjorn. Nu! Oké. Esmee geeft een stevige ruk aan de touw. Zo stevig dat het andere uiteinde uit Maaike's handen schiet. Esmee rolt achterover tegen de keukentrap aan en Bjorn verliest zijn evenwicht. En of frieten mis is, zei meneer Griezel, die hebt plezier in begon te krijgen. Wat kan er gebeurd zijn? vroeg mevrouw Griezel en staarde naar haar oude wandelstok. Hij moet er niet gegroeid zijn. Doe niet zo stom, zei meneer Griezel. Hoe kan een wandelstok nou groeien? Nou, de voorleeswedstrijd is een landelijke campagne. Die vindt in alle provincies plaats. En dat is ook weer bedoeld om het voorlezen bij kinderen onder de aandacht te brengen, bij scholen, bij ouders. Het is erg belangrijk voor de verdere ontwikkeling van kinderen. Daar is het weer voor bedoeld. Met de elleboog doet ze het gordijn opzij. Zo schuilt haar hoofd een beetje. Achter de plank in de vensterbank en gluurt voor het raam. Alle machten roept ze uit. Ze drukt haar neus tegen de ruit. De nieuwe buurvrouw ziet er poepziek uit, zegt ze. Bij mijn eerste zwemwedstrijd, een paar jaar geleden, had pap me verteld dat ik het water in moest lekken en er al zo gek vandoor moest zwemmen, zodat de scheidsrechter het stadsschot loste. Hij zei er niet bij dat het startpistool alleen losse vlodder afschoot. Ik was dus meer bezig met de kogel en waar die terecht zou komen, dan met naar de andere kant van het bad zwemmen. Yes, het eerste uur valt uit. Ik kijk op het roosterbord en van binnen doe ik een vreugdedansje. Lekker geen aardrijkskunde vandaag. Jammer dat het best naar de tandarts is. Anders zouden we nu gezellig chocomel halen in een kantine en kletsen over een nieuws project. Ruud uit de vierde. Ik zie Lisa en Sophie nergens, dus ik ga weer even inzetten in de mediatheek. Inspiratie opdoen voor de XO-shop sessie die we gepland hebben. De winnaar werd gekozen door een echte jury. Nel van de bibliotheek, Maria van Literair Café Venray en Maud, winnares van de lokale ronde vorig jaar, namen deze taak op zich. Tijdens de beoordeling letten wij op een 9-tal punten. Dat zijn landelijk aangedragen punten. Maar heel belangrijk is dat de kinderen geen toneelstukje gaan opvoeren, dat het niet too much is. En die punten proberen we allemaal te beoordelen. Bijvoorbeeld de kandidaat is verstaanbaar, ze leggen de nadruk op de goede plek. Er zijn tempowisselingen waar nodig. Dat soort dingen letten wij op. Maar ik moet zeggen, je krijgt na 7 kandidaten wel het idee van, dat is hem. Maar ik vind sowieso, kinderen die dit zo doen en durven om hier voor te lezen, vind ik allemaal al kanjers. Ik heb het over Sjoerd Liebrand. De grote winnaar was Sjoerd van basisschool De Meent. Als winnaar gaat er dan natuurlijk van alles door je heen. Een beetje spanning, veel blijheid en ja, het was een beetje moeilijk voor woorden om te zeggen. En had je het verwacht? Nee, eigenlijk niet. En welk boek had jij voorgelezen? Een Dummy de Mummy en de Tombe van Agnetoet. En waarom had je voor dat boek gekozen? Omdat ik het zelf een heel leuk en interessant boek vind. Wacht nou pap, Sadiotep, goos gelijk dummies arm. Wat betekent dat? Dat hoort zij vanmorgen ook bij de piramides op de ezel. Wat betekent Sadiotep? Dat is naam van oude koning natuurlijk. Goos stond perplex. Is dat de naam van je opa? Heette de vader van je vader Sadiotep? En die scepter is van hem? Echt waar? Pap, Meedoen aan deze wedstrijd vereist ook veel voorbereiding. Gewoon zelf in mijn hoofd te lezen tegen mijn zussen, tegen mijn ouders. En mijn zus die zat hier ook een keertje, maar die had niet zelf gewonnen. Maar die stond er wel bij. Op dinsdag 13 maart gaat Sjoerd naar de regionale ronde in de Schouwburg in Venray. Op ons YouTube-kanaal zijn alle kandidaten terug te zien met het fragment dat ze hebben voorgelezen.
mee eens?